Het technologiebedrijf Sius van de Gedieke is juist de Frieske onderneming van het jaar worden. Het bedrijf ontwikkelt onder andere intelligente camera's die ik nachts met hoge kwaliteit filmen kunnen. De politie maakt het gebruik van de techniek van Sius om pornocriminelen op te sporen. Er werken op dit stuit 38 mensen, maar dat zal in kwatten oprinnen naar 100. Imperial Tobacco Nederland kan nog niet zeggen hoe de toekomst van het checkfabriek op de Jouwer. Het concern maakt juist bekend zijn sigarettenfabrieken in Nottingham en Nantes te sluiten. Dat kost het zo'n 900 mensen haar een baan. Op de Jouwer werken 340 mensen op de tabaksafdeling. Alleenig boeren in greidevogelgebieden komen de komende jaren in aanmerking voor een vergoeding voor greidevogelbeheer. De provincie wil de komende jaren 12 miljoen euro in het jaar investeren in gebieden dat greidevogelpieken kans hebben om te overleven. Het gaat in totaal om 40.000 bunder. Een bus is juist rond het eind van de middag op de Oudlandsdijk in Ljouwert op 2 auto's botst. Verschillende passagiers hier pijnklachten. Ze binnen op het plak van het ongeluk behandelen in een ziekenauto. Het ongeluk zorgde voor een groot oponthoud. De passagiers binnen met een orenbus ophellen. Het is een zonneschijndag en de temperatuur in op naar 13, 14 graden. De wind is zwak en komt uit het zuiden en zuidesten. Joen en vannacht vrij helder waar. De temperatuur zakt dan naar 305 graden. Aan de kust zo'n 8 graden. De wind helpt wel aan en vrij krachtig. Morgen eerst zinnen, daarna bewolking. De temperatuur leidt dan tussen de 14 en 17 graden bij een krachtige wind. Let er op de dag, ik een peer buikjes.